Woning in Tholen in verband gebracht met vergisontvoering en aanslagen. De bewoners lopen gevaar vanwege een mogelijke vergelding voor een onderschepte kooklading van bijna 2000 kilo. En verder in deze Zeeland nu. Botulisme blijkt de oorzaak van massale sterfte. En bussen niet meer door, maar langs dorpen. Goedenavond. De politie staat op scherp rond een woning aan de Gareelmakersdreef in Tholen. Dat lijkt te maken te hebben met een reeks aanslagen en een vergisontvoering in het midden van het land. We gaan zo meteen naar verslaggever Martijn van der Werf. Hij is in Tholen, maar eerst even wat er nou aan vooraf ging. Een onderschepping van een grote partij cocaïne in de haven van Antwerpen zou de reden zijn van het geweld. De bestellers van de bijna 2000 kilo coke willen hun misgelopen inkomsten alsnog ontvangen en hebben hun vizier op ene Alex R. gericht. Het gevolg? De ontvoering van een man uit Hoofddorp, die achteraf niets met de kwestie te maken blijkt te hebben, en aanslagen en pogingen tot brandstichting op woningen in Zwijndrecht, Alblasserdam en Hendrik Ido Ambacht. Allemaal panden van mensen uit de omgeving van deze Alex R. We gaan naar verslaggever Martijn van der Werf in Tholen. Martijn, ja, we horen allerlei plaatsnamen voorbij komen. Hoe past Tholen nou in dit verhaal? Nou ja, eigenlijk is het heel simpel. De man en vrouw van het huis hier achter mij zijn zakenpartners of zouden zakenpartners zijn van die Albert R. uit Alblasserdam. Ze zouden dus samen actief zijn in de drugswereld, hebben samen ook een aantal BV's die toevalligerwijs ook op hetzelfde adres staan geregistreerd in Rotterdam. En gezien de aard van de incidenten van de afgelopen maanden in het Rijnmondgebied laat het zich makkelijk raden wat voor serieuze dreiging hier op dit huis zou zitten, hoewel de politie daar verder geen mededelingen over wil doen. De 250 dode bergeenden die vorige maand aan de Walchse kust zijn aangespoeld, zijn door botulisme om het leven gekomen. Dat blijkt uit onderzoek van het Dutch Wildlife Health Center in samenwerking met een onderzoeksinstituut uit Wageningen. Botulisme ontstaat meestal bij warm weer en hoewel daar de afgelopen tijd eigenlijk geen sprake van is geweest, zou het toch om botulisme zijn gegaan bij deze massale vogelsterfte. Sommige vormen van botulisme zijn schadelijk voor de mens, maar in dit geval ging het om het voor de mens onschuldige type C. Eerder stelde de Voedsel- en Warenautoriteit al vast dat er geen sprake was van vogelgriep. Duizenden middelbare scholieren in Zeeland beginnen maandag hun eerste schoolweek zonder boeken. Dat geldt in elk geval voor de middelbare scholen in Zeeuws-Vlaanderen, voor CSW in Middelburg en de Ponte Scholensgroep in Goes en Zierikzee. Dat geeft wel wat onrust. Met name voor de leerlingen is het heel vervelend. Want die hebben een kort schooljaar. En de klassen 3 en 4 hebben al in verband met corona wat in te halen. Dus het is even flink aan de kar trekken. En zoeken naar creatieve oplossingen om toch de lessen door te laten gaan. De boeken worden in de loop van volgende week nageleverd door schoolboekenleverancier Van Dijk. Die wijt de vertraging aan een personeelstekort in het bedrijf. De kwaliteit van de peren is goed, maar de opbrengst is toch minder dan vorig jaar. Dat zegt fruitteler Marco Schipper uit Capelle bij de pluk van de eerste peren van dit seizoen. De reden waarom er minder peren zijn, is eigenlijk in de bloeiperiode, was in april, mei, dat het weer te koud was. En het jaar was al veel later, het is 2 weken later dan vorig jaar, dus het was te koud en te nat. De traditionele eerste perenpluk werd gedaan door de burgemeesters Loes Meeuwissen van Noord-Beveland, Gerben Dijksterhuis van Borselen en Fons Natrop van Capelle. En die eerste burgemeestersplukken is een jaarlijkse traditie om het belang van de fruitsector voor Zeeland te benadrukken. Roeier Corné de Koning uit Kloetingen is weer terug van de Paralympische Spelen met een zilveren medaille op zak. Het is de beste prestatie in zijn carrière. Hij is overladen met felicitaties en mag binnenkort op bezoek bij de koning. Dit is wel de mooiste kant, moet ik zeggen, eerlijk gezegd. Ja, en ik ben er ook eigenlijk gewoon wel trots op. Dus ik heb hem niet heel de dag aangehad. Maar ik ben wel vanaf het moment dat we dus geland waren, heb ik hem om mijn nek gehangen. En dat is ook gewoon, ik vind ook best wel dat het gezien mag worden. Voor de 31-jarige de koning kwam afgelopen zondag een droom uit. Corné de Koning. Een medaille winnen op de Paralympische Spelen, samen met Annika van der Meer. 5 jaar lang zette de koning daarvoor alles opzij. Veel van huis en heel veel trainen.
Ik vind het leuk om, ja, het klinkt raar, maar ik vind het wel een soort van leuk om mezelf pijn te doen. In de vorm van training dan, laten we het daarop houden. Dus ik moet ook zeggen dat ik ook gewoon, ja, ik heb enorm genoten naar de weg hier naartoe. En dan hiermee beloond worden is gewoon super. Dat het geen goud is geworden mag de pret niet drukken, want de Britten waren 4 seconden sneller. Geen schande. Zilver is ook prachtig, vindt de koning, die geboren is met een beenafwijking. Na afloop van de race komen de emoties los. Die kan hij dan alleen telefonisch delen met zijn vrouw die in Kloetingen is achtergebleven. Ja, we hebben eigenlijk niet gesproken. We hebben eigenlijk gewoon allebei 2 minuten of 3 minuten aan de telefoon zitten huilen en proberen om woorden uit te brengen, maar die kwamen niet zo. Maar ja, dat is dan zo fijn en het is dan mooi om dat op die manier dan in ieder geval met elkaar te kunnen delen. Daarna komt er een stortvloed aan reacties los op social media en zijn telefoon. En bij thuiskomst is zijn huis in Kloetingen versierd. De buren die stonden op straat en dan word je met een applaus binnengehaald. En ja, dat is gewoon super mooi dat er zoveel mensen meeleven en zoveel mensen willen delen in die blijdschap. Dat is gewoon heel tof. Het roeien staat nu even op een laag pitje, want de koning gaat eerst genieten van alle huldigingen. Met daarbij ook veel gebak. Onder meer dinsdag bij koning Willem-Alexander. Voorlopig ga ik tegen weinig dingen nee zeggen. Als gebakjes en alle andere lekkere dingen die ik toch hier en daar wel wat minder heb gebruikt de afgelopen periode. Even wat schade inhalen. Ja, nou dat is ja. Grote, lege bussen en dure haltetaxis. De manier waarop het openbaar vervoer in Zeeland is geregeld is niet meer van deze tijd. En het kan ook zo niet langer, vindt de Zeeuwse politiek. In 2024 komt daar verandering in met het nieuwe vervoersplan. De bus rijdt dan niet meer door de dorpen heen, maar er komt wel wat voor terug. De bus die zal voornamelijk rijden daar waar wat langere afstanden overbrugd moeten worden, van A naar B. Maar in iedere dorp en in iedere wijk willen we natuurlijk opstappunten. Openbaar vervoer moet dicht bij de mensen zijn. Dus de bushalte gaan we veranderen in opstappunten. Je stapt op en je maakt gebruik van het kleinschalige vervoer in een dorp. Bijvoorbeeld de buurbus of de flextaxi. Die brengt je naar een ander dorp. Of die brengt je juist naar een hub, zodat je kunt overstappen op de bus die komt. Of op de stationshub, omdat daar vanzelfsprekend de trein arriveert. De provincie wil in overleg met gemeenten gaan bepalen hoeveel hubs en opstappunten er per gemeente gaan komen. Om gebruik te kunnen maken van alle soorten openbaar vervoer komt er een app en een telefoonnummer. Op die manier kan iedereen van jong tot oud zelf zijn reis regelen, zo is de gedachte. En dat gaat centraal aangestuurd worden door de zogeheten mobiliteitscentrale. Dat wordt een hele belangrijke centrale, omdat die in feite al het vervoer in Zeeland, ook in alle gemeenten, gaat organiseren. Vraag en aanbod moeten daar bij elkaar komen. Maar er zitten nog wel wat haken en ogen aan, zegt professor Paul van de Koevering. Al 20 jaar doet hij onderzoek naar mobiliteit. Volgens hem is het zaak dat er nu een concreet plan van aanpak komt. Uiteindelijk zal het succes afhangen van hoe ze dat op tactisch niveau. Dus waar leg je nou die hubs aan? Hoe zorg je voor een goede samenwerking tussen de verschillende vervoeraanbieders? Een Arriva als grote vervoeraanbieder, hoe werkt die dan samen met andere aanbieders van die mobiliteit? Die samenwerking tussen partijen die gaat uiteindelijk het succes bepalen. En een van de belangrijkste dingen die je ook heel goed moet doen, is goed kijken wat is nu het huidige gedrag van de inwoners en ook de bezoekers. En dat is natuurlijk in Zeeland ook nog een heel aparte groep. En dat geeft al gewoon ontzettend veel inzicht. En dat huidige gedrag is dan niet alleen de huidige gebruikers van het openbaar vervoer, en dat is vaak de valkuil. Als je echt een goede visie neer wil leggen, dan moet je kijken naar het totale mobiliteitsgedrag. En dan moet je gaan kijken van oké, hoe past dat nu het best? Dus van tevoren, voordat ze hiermee beginnen, moeten ze al goed nadenken over dus het delen van gebruikersdata van die verschillende vervoersvormen. Dus daar moet je ook met de vervoerders al op voorhand over praten. Dus welke data kunnen we delen, op welke manier? Hoe kan dat ook in de mobiliteitscentrale dan een plek krijgen? Hoe zorgen we er dan gezamenlijk voor als overheid en ook als aanbieders dat er gewoon zo goed mogelijk product ontstaat? Het provinciebestuur gaat nu aan de slag met dat plan van aanpak. De verwachting is dat het voor het einde van het jaar dan behandeld kan worden door de Provinciale Staten.
Een lekkere nazomerse dag zo op het einde van de schoolvakantie. Temperaturen tussen de 22 en de 24 graden vandaag in Zeeland. Ja, we gaan een zonnig weekend tegemoet en ook het eerste deel van volgende week belooft veel goeds. En een uitgebreide weerbericht straks na terugkieken. En dan ziet u mij morgen weer terug met het nieuws en dan ook het weekoverzicht. Heel graag tot dan.